Jan, als je iets over Henk Bleker zou willen zingen, zou je dat dan kunnen? Zoiets moois heb ik nou nog nooit gehoord. Henk Bleker, Henk Bleker, Henk Bleker, Henk Bleker. Zo voornaam en persoonlijk als persoonlijk voornaamwoord. Henk Bleker, Henk Bleker, Henk Bleker, Henk Bleker, Henk Bleker, Henk Bleker, Henk Bleker. Hij stelde zich voor als Henk Bleker. En als bij toverslag een naam vol toverkracht op mij. Henk Bleker, een heldentenor voor Henk Bleker. Ik wist niet dat zoiets kon, een klank warm als de zon in mij. Als je jubelt een serenade, net zo mooi als Osama bin. Ik moet mijn campagneteam toch versterken. Ja, misschien lukt het nog. Ja, wie weet. Meneer Bleker, gisteravond was het eerste debat tussen de 6 CDA-kandidaat-lijsttrekkers. Daar gaan we straks nog even een klein fragmentje van zien. Het debat werd vooral geteisterd door een technisch probleem. Daarover straks. Vandaag was er minder goed nieuws. Zeker ook voor u, want het was een peiling. Peiling van Maurice de Hond. Dat doet hij met regelmaat. Hij deed het dit keer voor de buren, zoals wij het noemen. Dat zijn de collega's van De Wereld Draait Door. En daar werden de voorkeuren voor een CDA-lijsttrekker gepeild. Zowel bij alle Nederlanders als bij de mensen die al een voornemen hebben om op het CDA te stemmen. En u komt er eigenlijk vrij slecht van af, als ik eerlijk ben. Bij de CDA-kiezer wil maar 8% op Henk Bleker kiezen, stemmen. En bij de gemiddelde Nederlander, hoe zeg je dat? Bij de Nederlander die niet per se een CDA is dat 15%. Ja. Nou, dat is, als je eerlijk en helder bent, dan is dat een slechte start. Ja, hoe verklaart u dat? Nou, ik kijk vooral naar de uitslag die de fractievoorzitter, de heer Buma, realiseert. Dus 41% en 43% bij de CDA-kiezers volgens deze peiling. Ik denk dat dat ook wel een waardering is voor de inzet van de heer Buma de afgelopen weken. Ook resulterend in het akkoord met de 5 partijen in de Tweede Kamer. Waardoor het grote financiële probleem van Nederland in ieder geval goed is aangepakt. Ook met hervormingen. Maar we hadden het over u. Ik zie vooral als een waardering daarvoor. Ja. Het is ook heel belangrijk dat dat akkoord gekomen is. Ja, maar we vroegen iets anders, weet u nog? Ja, maar die percentages van mij die hebben wel een verband met de percentages van anderen. Ik bedoel, als anderen het heel goed doen, dan... Ja, dan wordt het wat moeilijker. Dus ik begrijp heel goed dat er veel mensen in dit geval in de richting van de heer Buma hebben gestemd. Mijn resultaat is aan de lage kant. Ja, want anderen, als we dan toch even over anderen hebben, als Wintels, Spies en Keizer, scoren ook hoger bij de CDA-kiezer dan u. Ja. Ja, dat is wel een punt. Ik score verhoudingsgewijs wat beter bij de kiezers in het algemeen dan bij de CDA-kiezers. Ja, maar verhoudingsgewijs scoort u gewoon slecht. Ja, het is niet goed. Want u bent heel beroemd, bekend. Ja. Iedereen kent u. Ja. Maar kennelijk vinden ze u toch niet echt leuk genoeg als partijleider. Voorlopig even niet. Nee, hoe komt dat? Ja, dat ga ik de komende week natuurlijk ombuigen. Ja, maar de vraag is eerst hoe het komt. Straks hoe u het ombuigt. Nou, ik denk wel dat ik de afgelopen 2 jaar natuurlijk wel een vrij geprononceerde positie heb ingenomen. Vrij scherp en duidelijk op een aantal punten. Daar houden mensen niet van. Ik denk dat dat voor een deel niet in alle opzichten is gewaardeerd. Ik heb ook wel wat littekens opgelopen met zaken. Waardoor mensen misschien denken van moeten we even zien hoe dit de komende 10 dagen zich ontwikkelt. Zou het ook te maken kunnen hebben met wat Ab Klink signaleert vanavond in de NRC, het interview waarin hij zegt de lijsttrekkers, kandidaat-lijsttrekkers van het CDA zijn kwetsbaar. Dat geldt ook voor Henk Bleker. Omdat hij wel heel dicht heeft gestaan in de coalitie bij de PVV. En elke keer zal in die hele campagne, zelfs als Henk Bleker de lijsttrekker zal worden, zal hij eraan worden herinnerd dat hij daar, ik zal niet zeggen het plan voor heeft ontworpen, maar in hoge mate aan heeft meegedaan, dat die gedoogconstructie kon ontstaan. Zou dat niet omgezet worden in slechte cijfers? Nou, dan zou de heer Buma ook hele slechte cijfers moeten hebben. Nou, met die verstand, dat Haarsma Buma heeft nog wel eens kritische noten gekraakt over die coalitie. En met name richting de PVV in het bijzonder. Mm-hmm. En u zat gewoon in dat kabinet. Ja, ik zat in het kabinet. En dan kun je minder duidelijk maken waar het gaat om je
de oordeel wat je hebt bijvoorbeeld over bepaalde uitlatingen van de PVV. Ik heb dat een enkele keer gedaan, maar ik moest me daar wel bij inhouden, omdat je namens het kabinet spreekt en niet namens de fractie. Dus je bent daar in begrensd. Dat is gewoon duidelijk. Ja. We hadden Maxime Verhagen hier aan tafel een paar weken geleden, of twee weken geleden. En die zei, we hebben gewoon een taxatiefout gemaakt. Mm-hmm. Laten we dat nou maar toegeven. We hadden het niet moeten doen. Mm. Bent u al zover? Ja, nee. Ik vind het kabinet van VVD-CDA heeft op zichzelf hele goede dingen geleverd. In de eerste fase ook, was de PVV ook consequent in de steun. Ik moet wel zeggen, we hebben 18 miljard bezuinigd. We hebben de overheidsbureaucratie teruggedrongen. Maar de taxatiefout betreft natuurlijk de samenwerking met Wilders, waarvan je kon voorspellen, wat sommigen ook deden, dat het een onbetrouwbare partner zou blijken. Nou, het verhaal was vooral in het begin dat we problemen zouden krijgen met Wilders waar het gaat om het immigratie- en integratieterrein. Uiteindelijk is gebleken dat het is kapot gelopen op de economie, op de financiën, het gebrek aan bereidheid bij de PVV om verantwoordelijkheid te nemen voor de finale financiële opgave dus die te realiseren. Het gebrek aan cohesie van een samenwerkingsverband. Ja, dat is absoluut waar. Dat is in de loop van met name... Zegt u nu net als vraag, daar hebben we dus een taxatiefout gemaakt. Nou, ik heb niet voorzien op dat moment dat de PVV zich in die eindfase zo zou kunnen ontwikkelen. Maar die is inderdaad instabiel geworden. Dat blijkt ook uit het feit dat men 7 weken heeft onderhandeld. Dat we hier vragen, de heer Buma en de andere partners. En idee bestond dat men het eens zou worden. Mm-hmm. Dat men het eens zou zijn. En dat er toch op één moment... PVV, de heer Wilders, zegt, ik loop weg. Nou, dat is een forse klap geweest. Maar we zijn er toch nog niet helemaal achter, en u kennelijk ook niet, hoe het komt dat u zo laag staat. Want maar het is ook maar een momentopname. Het kan natuurlijk zijn dat het over een week anders ligt, en misschien voeren we dan het gesprek over de vraag hoe het dan gekomen is dat het beter is gegaan. Wij weten het nog niet. Nee, maar voorlopig heeft u geen idee? Nee. Wat zijn de littekens die u heeft? Nou, laat ik zeggen, als je op 10 juni voorzitter wordt van een partij die het heel moeilijk heeft, dan heb je op zichzelf, is dat al een hele hectische periode. Je moet op een gegeven moment een keuze maken. Ik heb toen uiteindelijk gezegd van alles overwegende, laten we dat grote congres organiseren waar die 4500, 5000 mensen zijn geweest. Ik ben ook een groot voorstander van dit soort van partijdemocratie. Uiteindelijk is die keuze gemaakt. En ik ben een van de, 68% van de leden die heeft gezegd, laten we dit doen. Ja, is dat een litteken? Ja, dat is voor sommigen een litteken, ja. Dat ziet u ook bij de heer Klink, dat ons dat als het ware wordt nagedragen. Maar ik kan niet begrijpen... Eigenlijk? Ja, ik kan niet begrijpen als 68% van de mensen zegt, nou, wij gaan dit toch doen. Ja, dat je dan 68% van de mensen met een soort van kenmerk opzadelt van, eigenlijk hoor je er niet meer helemaal 100% bij. Dat vind ik niet de manier waarop wij met elkaar in de partij moeten omgaan. Heeft u daar twee... chagrijnig over? Nee, ik vind het niet de manier waarop we dat met elkaar moeten doen. Iedereen is voor mij gelijk. We hebben toen de democratie uiteindelijk besloten. 68%, 32% was de verhouding. En iedereen is voor mij na dat besluit gelijk. De mensen die voor waren en de mensen die tegen waren. En ik vind niet dat we elkaar nu nog de maat moeten nemen op dat punt. Je kunt wel discussiëren over de vraag... Dat zal voortdurend gebeuren. Dat is nou juist wat er aan deze lijsttrekkers voor vlekjes zit. Voortdurend zullen ze daaraan worden herinnerd. Dat zou ik echt zeer betreuren, want volgens mij de 6 lijsttrekkers die we nu... kandidaatlijsttrekkers die we nu hebben, dat zijn allemaal mensen die hebben zich in ieder geval niet actief tegen een tegenstem uitgebracht op ons congres. Dus dan zou je kunnen zeggen van dan loopt iedereen met een grotere of kleinere vlek rond. Ik vind dat niet de manier waarop we dat met elkaar moeten doen. Goed, laten we even kijken dat besluit naar... is genomen. Dat besluit is genomen en vervolgens is het uitgepakt zoals het is uitgepakt, met een teleurstelling, met name in de laatste maand. Zo even naar het debat van gisteravond gaan. Dat geteisterd werd door technische problemen. Maar er gebeurden toch nog wel een aantal momentjes die memorabel zijn en waarover we kunnen doorpraten. Toen werd het karakter van de Volkspartij weer volop invulling geven. En in de derde plaats... We moeten niet alleen bouwen aan een toekomstbestendige economie. Economie. Kun jij eens even iets noemen waarvan jij zegt, nou dat weet hier niemand in de zaal van mij, maar dat is echt iets typisch Henk. Typisch Henk. Ja, ik ben een open boek. En de rest vertel ik niet. En nou, hoort u mij? Bent u er allemaal nog?
Ja, ze waren er nog wel. Wij vroegen ons af, was dat nou iets wat Jack de Vries u had ingefluisterd? Niet te jolig doen, niet meer geen privé dingen verder vertellen. Gewoon bij de feiten blijven. Nee. Nee? Wat heeft Jack de Vries u eigenlijk wel ingefluisterd? We hebben besproken, laat ik zeggen, wat het thema zou zijn waar ik mee op zou richten. Dat was ook vooraf afgesproken. Ja, dat is in essentie de zaak. Maar ik ben... Dus bijvoorbeeld de kernenergie. De mededeling vindt eigenlijk dat Nederland moet stoppen met kernenergie. Was dat zo'n ding waarvan u zegt, dat is een serieus punt waar ik mee wilde komen? Nou, mij was toegedeeld het punt duurzaamheid. Mm-hmm. En ik vind ik zo'n abstract begrip. En dan wordt er een verhaal gehouden over, we hebben een ecologische crisis. Nou, als je dan zo'n abstract begrip in verband brengt met een crisis, dan denk ik van, ja, komen we er ooit nog uit? Dus laten we het concreet maken. Toen heb ik gezegd, jongens, we hebben best een probleem. Niet alleen een financieel probleem. We mogen niet alleen de schulden naar de toekomst mogen we niet doorschuiven. We moeten ook ons energieprobleem voor de toekomst oplossen. En dat betekent dat je veel meer moet investeren in groene energieopwekking, regionaal, bij de stad, in de streek. Met zeggenschap en participatie van de mensen. En in de verwachting dat als je dat goed doet, net als in Duitsland, dat je dan op termijn de kernenergie niet meer nodig hebt. En dat vind ik een goede ontwikkeling. Zover wat is het in Duitsland nog lang niet. Hè? Nee, maar het besluit is wel genomen dat men daartoe overgaat. Ja. En dat is dus een punt wat u met Jack van tevoren hebt besproken, van daar kan ik mee komen. Is het nou zo dat als u naar onze uitzending komt vandaag en dat u dan dat bespreekt en zegt, nou, breng dat nou eens vanavond. Nee, zo is het niet gegaan. U heeft niks te brengen vanavond. Ik heb ontzettend veel te brengen, maar dat moet ik natuurlijk wel de gelegenheid... Maar geen... voor hebben. Ik vond overigens de beelden in het algemeen van dat debat, ja, die waren wel oké. Okay. Het geluid was niet helemaal op orde. Ja. Maar is dat ook het u zegt vaak van het beeld is 80% en het geluid is 20%. Dus ja. Ja. Kijk, het was een schitterende kerk, de Laurenskerk in... Het is meer een congrescentrum dan een kerk. Het is van oorsprong een kerk. Maar het gaat er nu toch om wat het CDA te zeggen heeft. En als dat dus niet goed werkt, dan heb je toch een probleem. Ja, dat is ook zo hoor. Dus het is heel ongelukkig dat zo is uitgepakt. En dat eerlijk helder Henk, hè, dat is natuurlijk leuk gevonden. En een groen petje hebben we allemaal gezien. De wereld uitdoor lag het op tafel. En u doet daar koddig mee. En dan, we zijn op zoek even naar de vraag waarom u zo laag staat. Hè. Zou het niet kunnen zijn dat het CDA nu gewoon behoefte heeft aan bloedserieuze politici die in tijden van crisis niet lollig doen? Dat zou kunnen. Maar moet ik zeggen, als het campagnetijd is, dan hoort daar ook een zekere knipoog. En hoort daar ook een zekere speelsheid bij. En dit initiatief is vanuit het land gekomen. Iemand heeft er op een zaterdagochtend... Vanuit de brouwerij? Heeft er op een zaterdagochtend laten maken. En dan is het dan ook. En dan moet je ook niet meer waarde aan hechten dan nodig is. Kijk, in essentie gaat het natuurlijk om een hele serieuze zaak voor het CDA. En dat is voor mij het volgende. Het CDA... heeft toekomst als het een brede volkspartij is. Waar ik bang voor ben, is dat we, laat ik zeggen, een te kleine partij worden die zich weliswaar op heel erg principiële gronden aan het discussiëren is over hoe het allemaal precies moet. Maar in essentie moeten wij een breed segment van de samenleving vertegenwoordigen. Ja, dan moeten de stad. Allochtonen, autochtone mensen, mensen van verschillende geloven, ondernemers, kleine ondernemers, grotere ondernemers, werknemers. We moeten een breed publiek kunnen aanspreken. En daar zijn we nu vooral, wat mij betreft, dat moet vooral gebeuren. Dat is, maar daar bent u niet in geslaagd. Daar zijn we nog niet in geslaagd. Maar dat is wel de reden dat ik mij gemeld heb voor deze lijsttrekkersverkiezing. Om te zeggen, er is democratie, er is een verkiezing mogelijk. Ik heb een week lang gedubt, aanvankelijk nee gezegd. Nou, uiteindelijk, jongens, we doen het toch om dat verhaal van een volkspartij naar buiten te brengen. En daar hoort ook wel campagneachtige dingen bij. Maar is er ook niet een probleem dat u heeft als u zegt eerlijk, helder, Henk? Dat eerlijk een begrip is dat niet altijd bij u te vinden is. En niet bij het CDA toch überhaupt? Ik bedoel, het is een partij, u wilt een brede volkspartij zijn. Maar u bent een partij die op het moment dat Wilders zich terugtrok... u nam afstand van het boerkaverbod. U nam afstand van het verbod op dubbele nationaliteit. Ik bedoel, niks bleef overeind. Dus het is niet alleen maar dat u koddig wilt zijn. Er schort nog wel wat meer aan. Nou, laat ik zeggen, voor alle duidelijkheid... ik heb geen afstand genomen van het boerkaverbod. Nou, het CDA wel. Een van de collega-lijsttrekkers wel. U bent daar nog steeds voor? Ja, ik ben voor een boerkaverbod, ja. Ja,
heb ik ook duidelijk gemaakt in het al recent. Ja. Ja. Maar nu even over dat woord eerlijk. Want de, u heeft een prachtige uitstraling. Sommige mensen zouden het authentiek noemen. Maar bij die uitstraling hoort ook dat u bijvoorbeeld heeft gezegd... die politiek, daar neem ik snel weer afscheid van. Dat heeft u een keer eerder bij de Wereld Draait Door gezegd. Uiteindelijk doet u dat niet. U heeft later gezegd, zo'n lijsttrekker, als er niemand zich meldt... dan wil dit Groningse paard nog wel eens voor de wagen worden gespannen. Ja. Er hebben zich 11 mensen gemeld en nummer 12 was Henk Bleker. Ja, dat klopt. Dan denken mensen, ja, die man, die zegt maar wat. Nou, kijk, laat ik één ding daar duidelijk over zijn. Als je voor de vraag staat als u bijvoorbeeld... voor de vraag staat, ga ik een baanwisseling doen, te ja of te nee? Dat is voor mij een hele afweging. 20 voordelen, 20 nadelen. Dat kan ik niet 1, 2, 3 beslissen van ik doe het wel, ik doe het niet. Dat heb ik hier ook mee gehad. Ik heb uiteindelijk ervoor gekozen om het te doen... omdat er een verkiezing was. Er is een lijsttrekkersverkiezing, er zijn meerdere kandidaten... en ik was van oordeel dat door mijn bijdrage aan die groep van 5 of 6... Dat er een element werd toegevoegd wat er nog niet was. Mm-hmm. Dat is de reden dat ik mij heb gemeld. Is dat en eigenlijk? Dat is met name, en dat komt misschien tegemoet aan uw kritiek... ik vind dat het CDA... vooral die volkspartij moet zijn, ook voor mensen van andere dan christelijke origine, andere geloofsovertuigingen en andere bevolkingsgroepen. Nou, dat is waarvan ik vind dat het CDA zich naartoe moet ontwikkelen. Als dat niet lukt, dan rest een vrij kleine partij. En dat zou ik niet goed vinden. Ja, maar u bent christendemocratisch appel. Het christendom verdwijnt langzaam in Nederland. Dus toch logisch dat u kleiner wordt. Hoe denkt u dan, als de C nog steeds de eerste letter in het CDA is... dat u die andere mensen aanspreekt? Nou, ik heb het wel eens, ook in die spannende tijd van die formatie gezegd... ik had een gesprek met een groep, een moslimvertegenwoordiger... een moslimgemeenschap in het noorden van Limburg. En toen zei er een oudere man van Turkse komaf, die zei van... toen ik voor het eerst mocht stemmen, toen zeiden mijn collega's... op de vraag van waar zou u op kunnen stemmen. Toen zei men van nou, u kunt het beste op het CDA stemmen... want die staat voor het geloof, dus ook voor jouw geloof. Dat was zijn stellingname. Mm-hmm. En dat is heel essentieel. En dat hebben we op de een of andere manier onvoldoende duidelijk gemaakt. En ik vind wel dat we dat moeten doen. Want het is niet, het is een partij die de betekenis van religie... van religieuze overtuigingen... als positief. Maar dan kan je toch niet met de PVV in zee gaan? Nee, precies. Ik bedoel, dan ga je dus samenwerken met de PVV... die gehoofddoekte vrouwen horizonvervuiling noemt. En u sprak zich niet uit, want u was met handen en voeten gebonden aan het regeerakkoord. Nou, op dat punt, mevrouw. Nou, maar ja, er is natuurlijk heel erg veel gezegd door de PVV. En als je zo ontzettend eerlijk helder bent... en openstaat om alle bevolkingsgroepen te vertegenwoordigen... en openstaat voor andere geloven... dan ga je daar gewoon niet mee samenwerken. Dan heb je ruggengraat, een toonde ruggengraat. Dan ga je een keer kiezen voor niet voor de macht... En dan ga je gewoon een stap achter terugnemen. Dat is ook wel eens goed. Jullie dat? Op zichzelf is dat niet verkeerd. Maar als wij kijken naar het regeerakkoord van de coalitie VVD-CDA... en u kijkt naar het eerste hoofdstuk... daar staan zeer goede en sterke zinnen in over respect voor alle godsdiensten... godsdienstvrijheid, onderwijsvrijheid. Je beoordeelt mensen niet op hun afkomst... maar op de bijdrage die ze aan de toekomst van Nederland leveren. En dat vind ik ook, omdat dat wil ik ook markeren... deze regering... heeft gehandeld conform hetgeen daar is geschreven. Namelijk met respect voor een ieders godsdienst... met respect voor de onderwijsvrijheid... met respect niet voor wat de mensen bijdragen aan de samenleving. En ik laat mij dus niet zeggen... Mm-hmm. althans, ik kom er tegen in verweer... Yeah. Mm-hmm. dat deze regering die wij hebben gehad van VVD en CDA... op de punten die u noemt, mm-hmm. over de schreef is gegaan. Dat laat ik mij niet zeggen. En ik heb zelf, dat weet u ook... toen de heer Wilders een jaar geleden weer over dat hoofddoekjesgedoe begon... heb ik daar ook afstand van genomen. En ik heb dat op meerdere momenten gedaan. Meneer Bleker, uiteindelijk blijven er 2 kandidaten over. Die strijden dan om wie het gaat worden. Stel nou dat u onverhoopt het niet wordt. Ja. Wordt u dan wel lid van de Tweede Kamer? Nou, ik zal u zeggen... eerst de eerste 10 dagen, we wachten woensdag af... Volgende week vrijdag komt er, is... Komt er een antwoord of komt er geen antwoord? Nee, komt geen antwoord. Nee, komt geen antwoord. Is dat u bang bent dat ze dan later nog u aan zullen houden? Nee, ik heb mijn voorbeeld... Ja, ik zal in het algemeen... Misschien kan ik het algemeen beter geen antwoorden meer geven. Maar dan wordt het natuurlijk wel een heel saai programma. Maar wat mij... Kijk, waarom zegt u niet ja, ik wil volksvertegenwoordiger worden... want dat vind ik het mooiste ambt dat er in Nederland te bedenken is?
Ik ambieer het lijsttrekkerschap, daar doe ik mijn best voor. Maar ik doe nu vooral om met die groep van zes het CDA-verhaal duidelijker te maken met mijn eigen inbreng. En ik heb het punt genoemd van zojuist. En het andere punt waar ik me echt hele grote zorgen over maak, misschien mag ik dat nog even noemen. Ook vanuit mijn staatssecretarisschap voor buitenlandse handel en export. Het concurrentievermogen van de Nederlandse economie, van de Nederlandse bedrijven, staat fors onder druk. Ik heb vandaag gesproken met de tuinbouw, ik heb met een IT-bedrijf gesproken. We hebben soms niet de geschikte mensen in ons land om grote opdrachten te doen, ook voor buitenlandse bedrijven. We hebben de kennis niet, we hebben de scholing niet op orde. Dus willen we, we kunnen de financiën, we kunnen de huishouding van het huishoudboekje van de overheid wel op orde hebben. Maar als we de economie die concurrentiekracht niet weer willen geven, niet weer kunnen geven, dan hebben we echt een groot probleem. Dan wordt er 1/3 van onze welvaart is te danken aan export. Goed. En we moeten dus die ondernemingen weer van gekwalificeerd personeel voorzien. Ik denk bijvoorbeeld technische studies. Ja, misschien moeten we het collegegeld daarvoor wel aanzienlijk lager hebben dan voor andere studies, omdat we een tekort hebben aan technische mensen. Verlagen van collegegeld is genoteerd, hè? Voor bijvoorbeeld. Ja, ook daar kunnen we u eens aan houden, dus. Ja. Ja, dat is een van de voorstellen die ook voortvloeit uit de gedachten van het strategisch beraad. U wilt dus niet zeggen of u Kamerlid wordt als u geen lijsttrekker wordt, hè? Dat is duidelijk. Maar meneer Witteman, u confronteert mij met een peiling. Ja. En u kijkt mij toch wel enigszins bedroefd aan, zo van hoe gaat het met u? Ja. En nu vraagt u mij vervolgens of ik Kamerlid wil worden. Ja. Ik ga nu eerst knokken voor een betere uitslag bij de volgende peiling en bij de uiteindelijke stemming. Misschien helpt daar voor het CDA. Dit campagnefilmpje bij. Oké. Okay. Ga vol voor het CDA als volkspartij. Optimistisch, positief. Zou dat een geschikte kandidaat zijn, denkt u? Ik heb daar grote twijfels over. Maar politiek leider ziet hij niet zitten. Daar ben ik niet de man voor. Want als je ooit eens een keer nee zegt, ik doe het niet, dan is het alle andere keren dat je nee zegt, zeg je eigenlijk ja. Sommigen zullen mij een natuurbarbaar noemen. Niets is minder waar. Ja, u vraagt mij een soort van Obama voor alle kippen te zijn. Nou, ik heb zoveel te doen in de wereld. Er zijn zoveel dieren. Ik ben kandidaat. Het is nog nooit zo donker west. Of het wordt altijd wel weer licht. Dat is voor het CDA ook zo.